We zijn hier vanavond bij de Fort met de enige echte originele beunmeister. De man waarmee het allemaal begonnen is, Fristie. Yo, yo, yo. It's your boy Lil Fristie. Wat gaan we doen, jongen? Jouw auto pauper laten klinken. Pauper laten klinken. Dit is Fuckboy 101. En we gaan beginnen met een openluchtfilter. Juist. Oh, dat klinkt zo vet. Dan gaan we dit hele mooie op flow berekende luchtfilter weghalen. En gaan we vervangen door een random tuningsonderdeel van 15 euro. Juist. Oh, dat klinkt echt als de shit om te doen. Dat is echt beun. Precies. Nou, als eerste haal je deze plastic kap los. Die zit met vier boutjes hier omheen. Yes, yes. En die hebben we voor jullie al losgemaakt. Dan kun je die kap eraf halen. Plop. Dan kun je je luchtmassameter losschroeven. Die zit met deze twee vast. Ja, ja. Als je dat aan de kant hebt, oh, trek je wow. Je originele filter eruit. Een mooi ding. Lekker smoochik. Ja man, best wel. Damn. Ja, die was wel aan vervanging toe. En dat gaan we doen met een beunfilter. En op deze ronde flens van je luchtmassameter, ja, ja. Kunnen wij het open filter gaan monteren. Oh sick, en die hebben we ook. Moet je kijken maat, het is hem. Damn jongen, wat 15 euro wil die allemaal geven tegenwoordig. Een ziek rood tuningsonderdeel. Damn, damn jongen. Shiny. Damn. Dus hoe je die nou precies moet monteren en hoe dat zit en hoe die straks klinkt, dat zie je in deze video. En er zijn een aantal van jullie waarschijnlijk aan het afvragen van, nou Rutger, hoe film je nou toch in de dag? Ik zal je een geheimpje vertellen, het is geen dag. Tada. Dus het beungeheim. Om gewoon midden in de nacht te kunnen werken, is een fucked up grote studiolamp. En dan kun je gewoon altijd doen alsof het dag is, jongen. Lekker, hè? Maar het is ook koud, want het is dus laat en donker. Je kan ook adembolkjes zien. En we hebben rubberen ringetjes. Die zitten hier zo dus op deze flens. En die moet je mooi erop gaan krijgen om te zorgen dat het luchtfilter goed aansluit. Maar koud rubber is moeilijk vervormbaar, dus hebben wij hier een föhn. Juist. En Christian weet alles wat je moet doen met een föhn, want hij is goed met haar en shit. Slecht uit, jongen. Mijn haar zit altijd op fliek. Nou, met gaan we het rubber lekker warm maken, zodat het makkelijk een beetje oprekt en vervormbaar is. Right. En dat maakt ons leven een stuk makkelijker. Yo, gaan we doen, man. Kiek hem gaan. Doet hij even. Dus als die warm is, zo snel mogelijk drop doen. Want dan is hij nog vervormbaar. Shit, nigga, het zit strak. Ja, man. Maar daar houden we wel van, lekker strak. Ja man, er is ook nog een best nieuwe ring, je weet wat zeggen, hoe dichter bij de nul, hoe strakker om de... Luchtmassameter. Precies. Dude, ga weg met je helikopter. Juist, volgens mij zit die. Die onderste ring weer een beetje recht duwen. Nice man. Maar dit sluit er mooi af, precies wat je wil hebben. Alright, en ik wil even de vraag stellen, hè. We zien hier zo'n mooi randje zitten. Ja. Dat is ergens voor, leg eens uit. Ja, dit randje druk je uit luchtfilter tegenaan. Aha, en dan sluit hij beter af. Wow. Wow, dat meen je niet. Dat meende die niet. Dat meende die niet. En is dik rood filter. Met chrome band, hè? Chrome, 10 jongen. 10 pk erbij. Voor al het andere chrome dat ik op mijn auto heb. Damn. Damn, Daniel. Oeh, ziet er wel shiny uit. Is tuning. Super fancy dit. Ik vind het legit. Nou, voor 15 euro? Ja, gewoon doen. Uit. Die gaat erop en die kun je dus straks strakker draaien. En dan ja, klemt die shit mooi. Hier erop, plop, tegen het randje aan. Klem eromheen. En vast draaien. En gas ze maar. Oh shit. Het is tegenwoordig gewoon niet meer zo moeilijk om een fuckboy te zijn. Weet je, je hebt 15 euro nodig en een beetje tijd. En dan kom je er. Precies. Shit man. En je ziet al direct die tuning. Dan is het handig om deze schroef op een plek te zetten waar je er makkelijk bij kan. Ja. Ah, hier dus. Ja. En als je hem koopt, je kan in de video ongeveer zien hoe groot hij is. Zo groot is hij in vergelijking met mijn hand. En zorg wel dat je ongeveer het idee hebt dat hij een beetje past in je motorruimte. Ja, als je zo'n filter hebt en je wilt die hier tussen krijgen. Ha, succes. Ja, wordt hem niet hè. Lekker bezig, pik. Oké, dan moeten we nu nog één ding verzinnen. Hoe gaan we deze vasthouden? Tie-wrapjes? Tie-wraps! Altijd tie-wraps. Drie opties. Tie-wrap, spanband of duct tape. Als iets los moet, WD-40. En als je het even niet meer wit, gebruik je kit. En als je niet meer wit van vuur, gebruik je peur.
Oh, wat mooi. Heerlijk dit. Wij hebben hier dit gare bandje gevonden in de motorruimte. Waarschijnlijk is die voor een acuut ding of zo. Om er overheen te gaan. Maar hij wordt nergens voor gebruikt. Dus nu gaan wij hem gebruiken. Precies. Dus we hebben een gaatje erin gemaakt met de priem. Die gaat zo om het luchtfilter heen. En mooi, we hebben een roze tire. Stiepe kaart erbij. Tuning. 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 In de rest van de Fuckboy 101 serie gaan jullie ook nog zien trouwens hoe je dikke stickers moet plakken. Hoe je nou zorgt dat je een soort van dikke uitlaat hebt, maar ook weer niet. Voor iets minder dan 15 euro. Dus dit wordt echt dope, man. Het wordt één dikke Ford. Eén dikke Ford. Eén lelijk ding. Right. Oké. Okay. Het geluid van Beun. En hij zit. En it's gone. Oh, dope man. Zit best goed. Ja, precies. Waar je op moet letten als je je luchtfilter monteert, dat hij wel nog ietsje kan bewegen, want alles in je motorruimte beweegt uit, ook je motorblok beweegt in je motorsteunen. Ja. En vooral dat die stekker nergens tegenaan komt. Oh. Dus nu zit de stekker mooi een stukje vrij, die kan lekker vrij bewegen en zo. Ja man, ziet er dope uit. Map. Zie. Allright, daar gaan we. Oeh. Holy shit, man. Oh, de buren gaan het haten, maar dit is prachtig. Oh, damn. Oh, damn. Ik kan zeggen... Beste 15 euro besteed tot nog toe. Ja man. Sowieso. Als die gasklep eenmaal open gaat, mwap. Hey mensen, dit is Fuckboy 101. En zo installeer je dus een openluchtfilter. Klik op die abonneerknop, geef een duimpje omhoog. En laat weten wat voor een ziek fancy luchtfilter je hebt op jouw brommer. Doei doei.